is Marijn, weer van de Zeeuwse Zusjes. En we gaan vandaag iets super leuks doen. Namelijk een speurtocht in Heels van de Pagaders. En we hebben zoveel zin in. Kijk, hier kunnen we de kaart ophalen van de speurtocht. En hier is de hele plattegrond van Heels. En hier zijn de... We hebben hier binnen nou de kaart gehaald en we hebben ook nog een app. Dus nu gaan we snel op zoek naar de Pagaders. Kijk, we hebben hier een Pagader gevonden. En daar zo zag het krokodilletje. In het water. We hebben nu al één antwoord en nu snel door naar die volgende. Kom, nu deze kant op. Kijk, daar is ook een speeltuintje en nog een Pagader. Maar we gaan eerst even de app weer openen voor die Pagader. Het is 1645. De munt vrijgespeeld en nu gaan we naar de volgende Pagader en bij het speeltuin. Kom. Kijk dan hoe gaaf deze speeltuin is. Dit is helemaal in de stijl van de Pagaders. Want kijk, daar is een helm van de Pagaders en hier is zelf de Pagader. En daar zie ik ook de kleinhuisje. Het is 1645. De Spaanse soldaten staan op de vesting, uitkijkend over het land buiten de stad Hulst. Ja, ik sta daar niet. Ik ben een Pagader. Veel te klein om te vechten. Ik ben degene die de gouden munten waarop de stad staat afgebeeld ophoudt bij de bevolking om zo aan de Spaanse soldaten te geven. Tja. Zij moeten ook wat hier omhoog. Kijk, er verderop zie ik een Pagader. Kom, we gaan er snel heen. Het is ook leuk als je foto's maakt. Dat vinden de mensen van de speurtocht ook leuk. Je kan de leuke Pagaders ook kopen in het leuke winkeltje. Dus misschien wil je ze wel om te schorsen of zo. Nu gaan we weer door. Doei doei. Doei. Ik zie er nog een Pagader. Bovenop de deur van de molen. Kijk, we hebben nog een Pagader gevonden. En volgens mij is dit een meisje. Want ik volgens mij zie ik daar achter twee knutjes. Oh nee, ik had het fout. Het is toch een jongetje. Frans, hebben jullie misschien een Pagader gezien hier zo? Kok, kok, nee. Nee? Dan gaan we zelf wat verder zoeken. Kijk, allemaal tuinbeelden op een dak. Dat is echt superleuk. En daarachter is natuurlijk een mooie grote kerk. Nu gaan we verder. Kijk aan dit mooie torentje. En ik zie daar alweer een leentje. Precies om deze tijd gaat het muziek. Is dat toepasselijk? Misschien komt het omdat we hier op hebben getrommeld. Hier in het stadhuis zit er ook eentje verstopt. Shh. Lekker even opwarmen met zijn pizzaatje. Super lekker. En we hebben er weer eentje en het is
deze muisje en kijk deze mooie jurk. Ik vind deze zo mooi. Mami. En ik ook. Nee. Het is echt een stuk leuker als de winkels open zijn. Kijk, dat zie je al. Oh, stop. Je mag hier maar 15 kilometer per uur. In de buurt van de poort moeten we er 3 vinden. En ik denk dat we eerst door de poort heen gaan. Ik zie je eentje! Kijk, we hebben er nog eentje gevonden! Selfie tijd! We zijn onderdoor gelopen. Kijk, daar zo. Op de brug. Kom. Is dit wel een meisje? Wacht er. We hebben er eentje gevonden met die achterverhaling. Goed kijken voordat je oversteekt. Ja. Hier is die. Wow, hij heeft wel een hele grote grot gegraven. We hebben er al 12 gevonden, nog 3 te gaan. Dus kom, snel weer naar de volgende. En als je nou toch in Hulst bent of de pagoders aan het zoeken bent, kijk dan ook zo om je heen. Het is hier namelijk super mooi. We beginnen een beetje haast te krijgen, want de VVV gaat bijna dicht. Dus we moeten snel door gaan zoeken. Hier is die dan. Kijk, deze heet Bibio. En van bibliotheek. En dan is het boekje. En hier staat zijn hele verhaal. En hij is volgens mij verliefd op deze. En onze laatste selfie. Oh, wat zijn we nog gedaan? We hebben alles gevonden. En we hebben alle munten in de app en op de kaart gevonden. Dus nu zijn we snel met het nieuws naar de beloning. Kom! Nadat we alle munten in de pagoda hebben gevonden, kregen we... Zo, dan mag jij eentje kiezen. Want je hebt 10 pagodas gevonden. Het meisje. Piedra, het meisje. Nee. Laat eens zien. Laat maar zien, mama. En er zijn natuurlijk ook pagodders die je kan kopen. En een gezokkenvos. En dit kregen we voor de papieren speurtocht. Oh. Voor jou is dit wel niet zwaar. Zo, daar is het. Ik hoorde wat vallen. We hebben deze. We kunnen natuurlijk niet heel uit zonder bij Sassie geweest te zijn. En zijn bij Sassie zelfs pagodderkoekjes. Dat is zelfs leuk. Deze zijn zo lekker. Ik vond die echt super leuk. En we hebben gelukkig alle pagodders gevonden. En daar zijn we super blij om. En we hadden een super leuke beloning. Wat vond jij het leukste? Geef dan een duimpje omhoog als je alles het leukste vond. En abonneer op ons kanaal onder deze video. Doei! Wij gaan nog even rondkijken.